We traap je al met een bijzonder feestje. 24 Ierlien stapt de dorpshoes de Bijeroer op het Voslijnwerkje met vrijwilligers. Een mijlpaal voor de stichting. Het dorpshoes draaiende houden mij betellen krijgt dat ging het meer. In de tijd die het volgen wien er nog meer hichten, maar ook dieptepunten van het dorpshoes en het dorp. We sjoggen mij Taco van Diggelen, de voorzitter van de stichting, en Jeltje Braaksma, ja, multitalent had ik eigenlijk al krijgt voor de organisatie. Sjoggen we weer waarom op de Aronde 24 hier en sjoggen we ook even vooruit. Nee, misschien nog wel langer. Welkom allebei. Dank u wel. Dankjewel. Hoe is het net leuk hè, dat ik dat zei, multitalent. Nee. Het is wel zo. Het is wel zo, Taco. Want waarom is dat zo? Zei je er van nou ja, ik ervaarde dat krijg, maar vanaf het begin vind ik dat ze erbij is. En ze had en alle functies om per week na is ze er bijna 24 uur bij. Ze is wel bescheiden, hè? Want ze zei het is net 24 uur, het scheelt een per maand. Nou, maar dan doen we... Waarom dat ook? We dat even een oude ronde. Want Ja. ik vind het echt wel knap dat ze dat al zo lang volhoudt. En doen wel voor iedereen. Ja. Want de masterclass staan voor de goede gemeente. Maak het van jezelf. Hè. Ik doe het uit omdat ik het leuk vind. Ja. Waar de meesten wat want te kennen. En dat is haar drijfveer. Ik altijd al best. Ja. Ja. En daarom ze had voorzitter geweest. Ik wil ik net voor te volle zitten, want ze had bijna alle functies binnen. Nee. En maar goed, en het is heel belangrijk dat je een aantal keyspelers in zo'n organisatie, want het is een organisatie, maar dik 134 vrijwilligers. Ja. Ongeveer. Jassie griest al even. Maar daar zit het ongeveer. Het binnen een soort. We komen cijfers op die vrijwilligers nog even om. Maar dat vind ik wel wat bijzonder in deze tijd te vreden. Even nog naar het begin. Want je besluiten dus 24 Ierlien, de koek en beheerder meer komen. Waarom wie dat zijn, Jeltje? Omdat het dorpshuis in een readessief is. Ja. Het kon het meer uit en beheerder kon het meer betalen worden. Dus er moest wat oors gebeuren. Want wat moet er dan gebeuren om zij dan wel betalen te krijgen? Moet er dan saffelen omzet draaien worden? Wat moet je dan doen om het levend te houden? Ja, ik denk dat toen de gouden tijden van het dorpshuis gewoon voorbij waren. En dat het een hele andere wending kreeg. En daar had ik eerst heel goed op niet spelen. Ja, oké. Er zijn natuurlijk een prutte leuke dingen gebeurd. Er zijn ook minder leuke dingen gebeurd. Vreed 4 oktober 2000 wie een rampscenario. Tja. Ik zie gewoon in Holle Jeltje dat de datum nog wel is. Want je dorpshoes baande Vosslijn A. Ja. Taco of Jeltje, weet je hem nog wat voor impact had dat hier op het dorp? Oh, een hele grote. Een hele grote impact. Ja, toen maar. Het wie het middelpunt van het dorp. Daar gebeurde gewoon alles. En dat wie er niet eens meer. Nee. Dus er moest een wereld regelen worden. Burgemeester en wethouder kwamen er voorbij. En orenambtenaren. En we zien diezelfde mannen al om een tafel in het gemeentehuis. Ja. Moesten echt heel veel regelen worden. Eigenlijk de reek die luts nog omheen en toen win je hem al te Toen lezen. zijn wij al aan toe lezen. Ja. Wat wist nou er nog van Taco? Ja, nou ja, die nachts ben ik direct naar Hinnen geweest. Ja. Ik ben er toen vrij dicht bij de Bijer. Bij hen, iedereen in de geest had binding met de Bijer. Maakt het niks uit als het nou bij de voetbal is of bij de biljart of bij de vrouwenvereniging. Maakt het niks uit. Iedereen had binding met de Bijer. Doe het samen maar dat we al je tijd over zelf nachts. Ja. En ik lijn al net zo lang, omdat wij toen met uw band oefenden wij altijd vlakbij. En wij wisten dat de Bijer altijd laat tegen wie. En ik denk, wat is dit? Nou, Ja. dan ga je erheen. Kom je meestal zien, dit is net best. Nou ja, dat verhaal, dat is gewoon zo. Ontredderd. Een aantal mensen doen al, nachts al. Die ben helemaal net mijn sleep gaan. Ik ben al op een gegeven moment al in de huis gaan. En de oren daar is, of nog geen 2 dagen later, zien er al hekken omheen. En toen zie je het toenmalige bestuur zie je het al inderdaad, dat hij altijd zei, om tafel, om vooruit te denken. Gazian, wat maakt we? Hoe lang duurde het Jeltje voordat de eerste lokaal dus die dan weer terug te gaan met het verenigingsleven? We hingen al een schofje later hadden we al een noodlocatie plaatsen. En toen kon de meeste verenigingen dat de plak. Maar hier is bijvoorbeeld het muziekkorps. Dat had al die tijd dat de neetlocatie, dus die had het muziekkorps in het cirkel oefening. Ja. Die kon er net. Maar de rest van de vereniging, waaronder de sport, kon te plak in die neetlocatie. Ja. Nou, je bent rap weer up and running eigenlijk als dorp zijn. Dat is wel bijzonder en echt nemerswaardig. Ja. Voor het december wie alles al lang mee bezig. Ja, kun je neigen. Binnen 2 maanden eigenlijk zo. Ja. Dus de sportiekoer trouwens, dat weer het voordeel van de lastige locatie. De douches die altijd al apart van de Bijer. Ja. Dus daar wie niks meer gebeurt. Dus trainen en zak koe gewoon er ook in. En ze moesten alleen naar douchen en dan in huis. Ja.
Nou, ben je naar Pilske naar de tijd. Ja, dat wie even een denkje. Misschien hebben we in een plaatje en dan Gelukkig hier de tiert rap, 2010. Het nieuwe MFC van toen Iepen. Dat wie een nieuwe start. Je ging toen van San, ik me vertellen, 70 naar 130 vrijwilligers. We hier het er krijgt al even hoor. We jaren gewoon een prutteloeren in ons verenigingsleven. Vrijwilligers, we draaien er al weer op. Maar ze zijn net te krijgen, ze zijn net... Ja, nee, wat maar te motiveren. Ik weet het net. Hoe krijg je met een volmakoor om dan van 70 naar 130 te gaan? Ja, we hebben hele trouwe mensen hier en die er wat voor oor hadden. De mensen bij ons is geweldig. Ja. Voor de kerken, voor de sport, voor de buurtverenigingen en ook voor het dorpshuis. Ja. Maar de gemiddelde leeftijd, die leidt wel heel heeg inmiddels. Ja. Jerk daar een zware taak op? Ja, goed, maar daar ben we als huidig bestuur is ook heel bewust van. En we hebben op sommige keyplakjes hebben we ook maar wat jongeren. En dan praat ik dan, ik ben nou 54. Maar zie hier onder mij hebben wij ook wat ontwerpen geweest. En gelukkig gaan we daar ook een paar bereid voor. En in de hoop dat sommige ouders die ook in die leeftijdsklasse zitten, er ben wat meer uitzwermen, dat ze dan haast nek onskolen willen. Ja. We hebben het jeugdhonk, dat is iets, een surplusje weer voor het hele gebeuren. Hebben we ook weer hier in 2 jaar in. En die ouders, die wonen graag bij een plak hier. En dan worden we dat die wat trots komen. Ja. Proberen we. Ik zeg net dat het gebeurt. Maar zolang had de gemeenschap zin, we waren ouders ik thuis van ja, we proberen gewoon weer dat de jeugd het mooi vindt, maar we dat doen. Ja. Dus ik van die heel vereerd maakt het niks uit. Het gaat erom dat ze weer plak hier. En die ouders pakken dat goed op. En die ben intussen ik vrijwilliger, omdat ze zo dan. Ja. Het mijne is. Die mijne die net ergens in een horecalocatie wijzen, als het net aandekt is. En daar gaat het dan uiteindelijk om. Ja. Maar goed, ja, het is de voetbal. Iedereen is het ook altijd nog vrijwilligers in de eerste. De hamvraag wie, dat weet ik. Maar echt een antwoord heeft net. Nee. Iedereen doet het gewoon. Ja. De vrij is die en soms maar spijs vrij. Maar dan ben ik gewoon niet meer alles gewoon hoor. Is een definitie van de geest misschien? Ik vind van wel, maar goed. Ik vind het van wel, ja. Ja, echt weer. Nou, mooi. Iets om te koesteren in ieder geval. Absoluut. En te waarderen. Ja. En daar dom je het, hè? Ja. Je maakt feest. En wat voor feest? Je maakt een besloten feest is het eigenlijk gewoon. Ik dacht eerst nog in de tariering van, nou, het feest 24 hierbij. We kunnen misschien al om 4, maar het is de dag van en voor vrijwilligers, hè? Alsjeblieft. Ja. Wat komt er dan, Joert? Jim? Wij horen een feest vanaf jouw roeren. En mij een buffet en mij jong live muziek. Ja. Waar wordt het jong? Sander Mets. Multitalent. Alle multitalent. Multitalent zoekt multitalent, kreeg dat in ieder geval. 24 jaar, waar zult je het meest door in, denk je? Nou, er komen ook oud vrijwilligers, dus ik denk dat we vooral herinneringen ophelden om bepaalde belevenissen. De branche zal ongetwijfeld een keer beneemd worden. Ja, een keer beneemd worden. Taco had dus vast, zit er even een wutje. Ja. En we hadden ook een Beierquiz, waar één vraag, één antwoord al verrieden ze krijgt. Maar dat het nee, net helemaal. Ik ga wat een zwem eroverheen een lijn. Oké. Ja. Nee, we maken er gewoon een heel gezellige jongen van. Ja, dat is belangrijk inderdaad. En dan in het teken van de vrijwilligers natuurlijk. Oh ja, nou dat ga ik al 2 keer zijn. Dat wil ik naar mijn zus in ieder geval. Nou, het belooft gewoon een hele mooie tijd te worden. Super voor de vrijwilligers dat het gewoon lekker voor hun is. Geniet ervan. Je moet eten en drinken. Er is wat tussen terug. Dus dat moet helemaal goed komen. Ja. Hoe lang was het nog terug, Jansje? Dat weet ik net. Ik ga nog net mijn nacht. Maar als ik mijn nacht krijg, dan zie ik dat ophouden. Ja. Voor alle vrijwilligers van de Beier, know en doe een hele volle plezier. Tegen dank dat je meer even naar de studio te komen. Dank u wel. Maak je er een hele mooie midje. Dat geven we er aan. Oké, volle plezier. Dag van de vrijwilliger door zelf even. Oh ja, heel goed.